Goeie. Ja, goed. Ben je on van? Nou, even een over vrouwenwachting. Wie is hem? Dat is een kleine holle. Oh. Maar je toch niet net mooi naar binnen? Nee. Ik ken alleen wel er net. Ja. Maar je hebt zelf ook al even handel dingen? Nee, ja, Oh. ik ben een drager. Oh ja. De pakezel. Ja, draagezel. En waar bepaalt dan wat er kocht wordt? Ja, nee, ik bepaal niks. Nee. Ik reed ergens heen en weet je wel. Juist. En verder dan redt ze dat maar. Nou, Oh ja. ja. Ook ben je chauffeur en assistent. Ja, straks is het passeren. Maar sting je dan bij elke winkel boeten of ja? Maar dat droeg je al. Oh ja. Ja, wat moet ik een mooi nice keer werden? Ik ben nog het taartwieving, dat is niks. Het is heel erg nog dat je mooi moet. Ja. Nou, Maar net nog erger moet je toch ik naar de winkel in te gaan. ja, ach, nee man. Hou op. Ze rennen het oorlogbalans. Ja. Nou, als je wat zei, dan nee, dat boek net. Oh ja. Dat geloof ik net. Dat is maar mooi. Ja. Dus dan doe je wel even rustig om. Ja. Dat is de blauwe. Ja. Ah, goeie. Dit is heer. Wel mooi. Zet er vaak op bij. Nou, dat is maar de achterover. Ja, ik geloof het ik. Tegen dank. Ja. Hoi. Hoi hoi.